Hoi allemaal! Maart is alweer bijna voorbij. Dat betekent dat we richting de zomer gaan. Daar word ik heel erg blij van. Of steeds meer richting de zomer gaan. Het is eerst natuurlijk lente. Maar het goede weer komt eraan. Daar ben ik heel blij mee. Want ik hou ervan. Ik hou van zon. Ik heb echt mega veel opgemaakte producten. Geen idee waarom. Maar laten we maar gewoon snel beginnen. Als eerste de Philosophy Micro Delivery Exfoliating Facial Wash. Dit is een hele fijne soort scrub-achtige crème. Zit er nou iets op het scherm? Of zit het hier? Wacht even. Oh nee, ik denk voordat het echt daarop zit, zeg maar. En ik gebruikte deze, nou ja, zeg maar ongeveer één keer in de week. Maar ik merkte dat ik de laatste tijd, ik denk dat ik hem gewoon te lang heb, dat ik er gewoon niet meer zo goed op reageer. Dus eigenlijk gebruikte ik hem bijna niet meer. Iedere keer, hij is nu wel op. Maar iedere keer als ik hem gebruikte, dacht ik... Ik had heel lang op de link niet gelegd, maar was mijn huid ineens onrustig. En toen dacht ik, waar kwam het door? Maar ik denk dat het hierdoor kwam. Ik denk dat hij gewoon niet meer houdbaar was. Alhoewel hij niet echt heel anders rook. Maar hoe dan ook, vond ik het aan het begin een heel fijn product. Dan een masker. Het Glisscure Hair Repair Total Repair Anti-Breakage Mask. Met 19 bijzondere ingrediënten, complexe ingrediënten. Ook helemaal op. En ik vond het heel lekker ruiken trouwens. Maar ik vond het niet een heel boeiend masker. Voordeel vond ik dat je dit maar heel kort in hoeft doen. Volgens mij een minuut of zo. Even kijken hoor. Nou, ik dacht dat het iets van een minuut of zo was. Ik kan het niet meer vinden. Maar... oh ja, tenminste 1 minuut. Dus wel gewoon kort. En ja, weet je, met een baby is dat wel praktisch. Maar ik vond het niet een super bijzonder masker. Het was best prima, maar niet heel boeiend. Dan een Ethos Make-up Fixing Spray. Helemaal op. Tenminste, je hoort nog wel iets, maar dat krijg ik er gewoon niet meer uit. Dit is dus een spray die je spreekt na het opdoen van al je make-up. En dat zorgt ervoor dat het wat minder poederig wordt en dat het langer blijft zitten. Nou vind ik hem niet te vergelijken met de Smashbox Photo Finish Primer. Primer Water, die je dus ook kan sprayen. Die is een primer en een finishing spray is. Of de Urban Decay All Nighter. Maar ik moet zeggen, ik gebruik hem eigenlijk gewoon door de weeks. Om in ieder geval even dat poederige er een beetje af te halen. En of er heel veel langer op hem blijft zitten, dat weet ik niet. Maar... ik vind hem dus niet zo fijn als die andere twee, maar het is natuurlijk een fractie van de prijs. Dus gewoon voor elke dag vind ik hem prima. Staat hier, gives a natural finish and long lasting effect to your make-up. Nou ja, ik denk wel dat het er beter van blijft zitten, maar ik vind het vooral fijn dat het even dat poederige weghaalt. Dus deze. Dan een handzeepje. Dit is de Sephora handzeep en dit was degene die we nog in het toilet hadden staan en nu... zijn ze denk ik, of heb ik nog één Sephora-tje denk ik. Maar de meeste zijn nu gewoon van de HEMA. Misschien is er daar, oh ja, kijk. Nou, hier kan je het goed zien. Nou, zie jij de verschillen behalve de kleur van het sop? Ik niet. Het is echt exact hetzelfde. Ik gebruik dus nu deze. Deze heb ik ooit bij Sephora gekocht omdat ik dacht, het staat leuk hè. In de badkamer heb ik ook een soort zo'n ronde badspul van. Dan heb je gewoon een soort thema kleur. Dat was dat een beetje dat zeeblauwe. Zeegroene. Maar goed, nu heb ik gewoon deze kleine bolletjes. En dan kies ik gewoon een kleurtje. Dan maar geen thema kleur. Dit is toevallig de witte. Dit is de Happy Freshness Hand Soap. Deze van de HEMA. Maar die heb je dus ook in het roze en in nou, goed. Dus dat wissel ik dan een beetje af. En oh, dit is misschien de lichtroze variant trouwens. Nou, je hebt ook een knalroze. Maar dus ook een beetje een groenblauwige. Dus ik vind het echt de ultieme dupe. En het is natuurlijk handzeep. Maar dit staat dus ook heel leuk in het toilet of op de badkamer. Of op de badkamer, in de badkamer. Dan mijn favoriete dagcreme van de laatste tijd. Dit is de Olaus Total Effects 7-in-1 parfumvrije dagcreme. En hier zit niet al te veel troep in. Deze wordt door de website van Yes Culté. Als je dan kijkt naar de werkzame ingrediënten, komt deze in ieder geval nog wel redelijk goed uit de bus. De parfumvrije variant, dat dan wel. En deze zijn vrij duur, maar heel vaak in de aanbieding. Dus ik koop eigenlijk altijd dat er nu weer, geloof ik, 1 plus 1 gratis volgens mij. Soms is het 50% korting. Of nou, ik heb er dus nu weer twee nieuwe staan, want het was 1 plus 1 gratis. En ja, ik vind het een hele fijne dagcreme. Dan
Wat heb ik hier? De Hydra Science. Oh ja, deze kocht ik in Frankrijk. Dit is een dagcreme en die is nu ook op. Dit is een hele rijke creme. Ik had in Frankrijk, dat was in september zijn we daar geweest. Toen was ik nog hoogzwanger, toen had ik een hele droge huid ineens. En ik had wel cremetjes bij me, maar een beetje proefverpakkingjes. En die waren gewoon echt niet hydraterend genoeg. Dus bij de supermarkt kocht ik deze. En daar hebben ze alles een hele grote beauty afdeling. Want dat zijn van die enorme supermarkten met alles. Ik ben daar echt dol op. Daar kan je maar echt uren droppen. Dus heb ik ook make-up en zo. Maar in ieder geval dus deze. Want ze hadden daar ook van alles. Maybelline en maar echt enorme schappen. En nou ja, deze dus ook. En die kocht ik daar. En die is nu op. Niet heel boeiend, verder prima. Dan naast zo'n intensive care babyolie. En dit gebruik ik nu, nou ja, denk dat dit mijn tweede verpakking is, denk ik. En wat ik altijd doe tegenwoordig is, ik ga onder de douche. Stap ik de douche uit, droog me nog niet af, maar smeer ik me eerst helemaal in met babyolie. En dan dep ik me droog en dan is het klaar. Dan hoef ik me ook niet meer verder in te smeren. Dan hoef ik ook niet meer te wachten tot ik opgedroogd ben voordat ik kleren aan kan. En ik vind het echt heel fijn. Ik moet zeggen dat ik Niels nu ook op die manier doe. Dus ik heb dan babyolie, niet dan deze, want we gebruiken voor hem zeg maar helemaal pure dingen. Geen parfum en dingen toegevoegd. Dus dan komt hij uit zijn badje, dan neem ik hem mee naar het aankleedkussen. En dan smeer ik hem dus nat, smeer ik hem in, dan heb ik hem droog. Werkt heel fijn. En dat doe ik voor mezelf nu ook. Ik heb nu de roze volgens mij van Nautisan, maar maakt niet uit. Dan de Bioderma Sensibio HCO. Nou, dit gebruik ik denk nu al een jaar of twee. Altijd om make-up eraf te halen. Dit is micellair water. Dit is ook eentje, nou ja, die ken je als je veel YouTubers volgt, moet je deze wel kennen, denk ik. Ik moet zeggen, ik had nu de Nivea variant geprobeerd, want ik daar best wel enthousiast verhalen van hoorde. Maar ik vind hem niet zo goed. Deze haalt echt mijn make-up eraf en ook, zeg maar, mijn mascara. Oh, ze begint zijn haar te feunen. Ik hoop niet dat hij er last van heeft. Als ik hem nu ga roepen, hoort hij daar ook niet, want hij heeft feun aanstaan. Maar ik vind deze nog fijner. Dan hoor ik ook goede verhalen over de... hoe heet het variant? De Garnier variant. Dus dan wil ik die ook nog wel proberen. Maar die Nivea ben ik dus niet heel enthousiast over. Maar deze wel. Die krijgen we ook gewoon de meeste make-up er wel af. Echt hele waterproof mascara niet. Maar de rest wel. Een scrub. Dit is de Kruidvat Douche Scrub Peeling. En die is op. Prima peeling. Wat ik wel fijn vond aan deze is dat het een vrij dikke substantie is met fijne korreltjes. Waardoor die niet meteen zeg maar overal over the place is. Dat je denkt van waar is mijn scrub gebleven? Ik moest nog gaan scrubben. Maar wel, ja, en ook lekker fijne korreltjes. Ik vond hem eigenlijk wel fijn. Niet heel boeiend, maar prima. Mijn geliefde Maybelline Dream Pure BB Cream. Ik ga er proberen vrij snel doorheen te gaan, omdat het heel veel is. Dit is degene met 2% salicylzuur. Ik ben hier dol op. Ik gebruik dit heel graag. Ik heb hem vandaag niet op, want ik heb nu een L'Oreal L'Oreal foundation op die ik aan het testen ben. Maar ik vind dit echt fantastisch. Ik gebruik deze, nou ja, bijna... Ik denk zeker wel 3-4 keer in de week. Ik vind het heel fijn. Werkt makkelijk en snel en effectief. Wat mijn favoriete dagcreme. Dus er zitten gewoon allemaal van mijn toppertjes bij die ik dagelijks gebruik. Dat is de La Roche-Posay Evaclar Duo Plus. En dit is een dagcreme die heel fijn is. Want ook hier zit volgens mij salicylzuur in. En dit werkt heel goed tegen onzuiverheden. Maar ook littekentjes. En ik vind het echt een super fijne creme. Ik gebruik hem eigenlijk als ik mijn gezicht gereinigd heb. Gebruik ik hem eigenlijk op dit gedeelte van mijn gezicht. Omdat ik hier het meeste onzuiverheden vaak krijg. Hier eigenlijk nooit. En dan laat ik het even intrekken. En dan ga ik daarna, zeg maar, gebruik ik deze dagcreme echt lekker voor de hydratatie en zo. Want daar is deze voor mijn droge huid nog niet helemaal top voor. Dan heb ik trouwens ook alweer een nieuwe van. Want love it. Mascara. De Maybelline Lash Sensational Mascara. Ik vind dit de beste mascara die er is. Hij is nu uitgedroogd. Maar dit is hem. En ik vind, ja, ik ben sowieso gek op Maybelline mascara's. Maar dit is wel echt mijn favoriete mascara. En daar heb ik ook weer een nieuwe van. Ik heb deze foundation getest. De Maybelline Dream Satin Liquid. Was ik niet heel erg enthousiast over. Is gewoon niet geschikt voor een droge huid. Wat ik interessant vond was SPF 13.
Oké, precise. Dus deze, maar dit was gewoon niet geschikt voor mijn droge huid. Een maskertje, dit is het Earth Kiss 100% Natural Million Year Clay Facial Revitalize Bamboo Sheet Mask. Dit rook volgens mij, dit rook vrij heftig. Ik moet zeggen dat ik het daardoor een beetje, dat ik het niet heel fijn vond. Gewoon omdat die geur was echt al vrij intens. Maar het was op zich wel een lekker maskertje. Niet heel boeiend, maar prima. Wat is de schijfjes van de kruidvat, zoals altijd? Een scheermesje, Venus Embrace. En zo'n Hema Bikini Line scheermesje. Ik zweer hier nog steeds bij. En even kijken, dan nog wat. Oh, hier nog iets. Zo'n Elvive Total Repair Extreme. Geconcentreerde verzorging. Nou, deze heb ik ook wel vaak zien gebruiken. Dan nog wat dingen van Sven. 3 deo's. In het thema 3 tandpasta's. Allemaal dezelfde. Dit is de Toothpaste Mint Green, Mint and Green Tea Organic Tandpasta. De Nivea Sensitive Touch Gel. En tandenstokertjes van Jordan. De dunne variant. Dat was het. Dat is alles wat ik heb opgemaakt in de afgelopen maand. In maart. Ik denk dat ik gewoon in februari me opgemaakt. Misschien wat eerder heb opgenomen dan normaal of zo. Of ik weet het niet. Maar volgens mij had ik toen ook best wel veel. Ik heb geen idee. Het is in ieder geval heel veel. Ik weet niet waarom alles op is. Maar het zijn ook wel een aantal dingen. Ik bedoel, hier doe je echt heel lang mee. Net als met deze heb ik heel lang gedaan. Dus het is gewoon, nu toevallig nog een keer op. I don't know. Ik hoop dat je het leuk vond om te zien. In ieder geval super bedankt voor het kijken. Ik ben heel benieuwd of jij ook favorieten hebt opgemaakt. Want voor mij zit hier echt wel een hoop favoriete producten bij. Mijn favoriete video komt zaterdag online volgens mij. Dus ik ben benieuwd. Ik hoop dat jullie die ook leuk vinden. En ik hoop dat je wilt abonneren op mijn kanaal. Dat zou ik echt super leuk vinden. Dat kan hierachter aan het einde op de link te knikken. Of hieronder de video. En super bedankt nogmaals voor het kijken. En ik zie jullie snel. Fijne dag. Doeg. Dat je veel langer doet met de Catrice. Dus qua budget is die echt veel beter. Maar...